In deze uitzending van Venray van Toen besteden we nogmaals aandacht aan het Engels kerkhof. Het is namelijk 70 jaar geleden dat het kerkhof officieel in gebruik werd genomen. En heel Venray herdacht de verjaardag van zijn bevrijding. Als eerste met een grote herdenking voor alle omgekomen burgers van Venray en de 662 gesneuvelde Engelse militairen die het leven lieten voor onze bevrijding. De laatste begrafenis vond plaats op 9 juni 2004, toen de in 1944 gesneuvelde Engelsman Evan Tom Davies werd gevonden in Broekhuizen en 60 jaar na dato alsnog zijn laatste rustplaats kreeg hier op dit kerkhof. Kijkt u mee naar een historische herdenking en een indrukwekkende begrafenis. Op 19 oktober 1946 arriveren Deke Berden, Monseigneur Verriet en Dr. Poels bij het Engels kerkhof voor de officiële ingebruikname en de eerste herdenking op het Engels ereveld. Voorafgegaan door een militair muziekkorps volgt een lange stoet van genodigden en afgevaardigden. Ook de Venrayse verenigingen, burgers en muziekgezelschappen zijn goed vertegenwoordigd. Nadat de Nederlandse en Engelse vlag zijn gehezen, herdenkt burgemeester Jansen allen die het grootste offer hebben gebracht voor onze vrijheid. Dan spreken onder andere Deke Berden, een afgevaardigde van de Graves Unit, een Schotse captain en een Engelse major. Deze dankt iedereen namens de Britten. Als laatste leggen kinderen bloemen bij de 662 graven. Na een indrukwekkende herdenking verlaat iedereen de begraafplaats. De laatste begrafenis op het Engels kerkhof vindt plaats op 9 juni 2004. Onder grote belangstelling wordt de Engelse officier Evan Tom Davies met militaire eer begraven. Davies sneuvelde op 30 november 1944 bij Broekhuizen, waar men 60 jaar later zijn lichamelijke resten vindt.
us the humility to remember them and their families, now and in the years to come. Lord, in your mercy, the Lord is full of compassion and mercy, slow to anger and of great goodness. As a father is tender towards his children, so is the Lord tender to those that fear him. For he knows of what we are made. He remembers that we are but dust. Our days are like the grass. We flourish like a flower of the field. When the wind goes over it, it is gone, and its place will know it no more. But the merciful goodness of the Lord endures forever and ever towards those that fear him. And his right Tom Davies, to God's merciful keeping. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust, in the sure and certain hope of the resurrection to eternal life, through our Lord Jesus Christ. Na de plechtigheden wordt als eerbetoon de Engelse vlag overgedragen aan nabestaanden van Evan Tom Davies. Waarna familie en afgevaardigden bloemen leggen bij zijn graf.
Burgemeester Jos Waals legt bloemen namens de Venraayse gemeenschap. Na deze indrukwekkende begrafenis is het aantal graven gestegen tot 692.